Dit is een sprookje. Een sprookje over Roodkapje. Er was dus hier heel ver vandaan en al heel lang geleden een meisje. Ze droeg steeds een rood kapje op haar hoofd. En daarom heette iedereen haar Roodkapje. Ze woonde met haar mama en papa in een huisje vlakbij een heel groot bos. Aan dat huisje vertrok een wandelpad. En het pad ging helemaal door het bos. Het grote donkere bos. Maar als je het pad volgde, dan kwam het pad sowieso aan het huis van oma, haar grootmoeder. Och, die oma. Wat jammer, want oma die lag nu ziek te bed. Oma voelde zich helemaal niet lekker. En oma kon helemaal geen eten voor zichzelf maken. Dus vroeg mama aan Roodkapje. Zeg, lieve schat, wil jij naar oma gaan om grootmoeder wat wijn en lekkere koek te brengen? Nu ze een beetje ziek is, zou jij dat toch wel kunnen doen? Ja, natuurlijk, mama, wil ik dat doen. Maar mag ik dan mijn Roodkapje opzitten? Oh, jij zat de toos. Natuurlijk, Roodkapje. Je draagt toch altijd je Roodkapje? Ja, dat is waar. Vooruit. Vertrek maar. Maar pas op. Blijf op de weg lopen. Ja, mama. Kom niet van het pad af. Nee, mama. Want in het bos zijn er gevaarlijke dieren. Ja. En die kunnen wel eens de wijn en de koek van jou pakken. Ja, ja, dus ja. Opletten, hè. Dag. Mama. Dag, mama. Dag, lieve schat. En blijf op het pad. Ja, en zo gebeurde het. Roodkapje ging op pad. Ging op stap. Op het pad. Zoals haar mama het haar heel duidelijk had gezegd. Blijf op het pad. En dapper en flink zoals ze was, zong ze de hele weg door.